Enkele honderden mensen liepen gisteravond mee in een stille tocht om de slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne te herdenken. Onder de 298 doden waren ook drie stadjers. De tocht begon op de Ossenmarkt en eindigde na een wandeling door de binnenstad bij de Martinikerk. Daar werd een minuut stilte gehouden en werden bloemen neergelegd. De hele woensdag stond in het teken van de nationale rouw. De eerste slachtoffers van de ramp kwamen in Nederland aan en werden naar Hilversum gereden voor identificatie.